today we were able to present to us our pilot project as part of the BlockStart's program of the European Union. And we did that together with DWA, one of the SME adapters, and it was a great experience. And the good thing about the BlockStart projects that they encouraged us to find, let's say, customers, adapters for the solutions that we had. And it was because of that we were able to show fantastic pilots around indoor climate. DWA has been working with 2bSmart on our proof of concept smart contract, specifically for the indoor climate in buildings. I'm really proud on the fact that we were able to present to a smaller group of potential clients our solution. And we have had a lot of discussion on the possibility to use this in the built environment. First of all. Secondly, we've also discussed about a lot of other possibilities which we can realize with smart contracts. De toekomst van kantoorwerk in een coronawereld en straks ook na corona een post-corona-wereld staat natuurlijk wel Nederland voor de uitdaging: hoe gaan we met elkaar gezond, veilig en effectief samenwerken? De onderliggende vraag voor ons was ook: hoe kunnen we nu aantonen dat een gebouw daadwerkelijk gezond is? Nou, daar zien we uiteindelijk ook dat we in de samenwerking met BR Controls en 2bSmart een hele praktische oplossing hebben willen realiseren. En we laten dat landen uiteindelijk in een gebruikersinterface. Een gebruikersinterface die letterlijk door de ruimtegebruiker ingezet kan worden om te zien: is het hier nu nog veilig? Wat we hebben gebouwd is iets wat zeg maar de gebruiker, waarbij je de gebruiker onafhankelijk geverifieerd kan vaststellen, kan zien of hij in een gezond binnenklimaat in dit geval aan het vergaderen is. Het eerste wat we zien hier is een QR-code. Als een gebruiker de ruimte betreedt, kan hij met zijn mobiele telefoon de QR-code scannen en dan komt hij gelijk in de omgeving waarin hij zeg maar de kwaliteit van het binnenklimaat kan zien. Hier in het midden zien we een schermpje. Dat is dan eigenlijk de applicatie zelf. Kunnen mensen hier dus zien hoe de omstandigheden zijn in deze ruimte. En dan ziet dat er dus zo uit. En dat helpt natuurlijk, dat is zodat het onderbreekt, maar dat is een momentumopname. Dat je 10 jaar afsluit. Is soms gewoon nodig om de voortgang te hebben, nodig hebben. The main outcome of the discussion with the participants of the meeting is in the end that smart contracts also will provide other business models within the built environment. Maar ik geloof wel heel erg in dat iemand een regie moet nemen over dat hele functioneren van zo'n gebouw. En we hadden natuurlijk in het vastgoed al heel veel zogenaamde asset managers. Ja, dat gaat toch met name over de financiële kant. En het gaat nu veel meer over de technische en uiteindelijk over de prestatie van zo'n gebouw. Dus ik denk dat daar een goede toekomst ligt voor bedrijven die dat voldoende op tijd en durven aan te pakken. And we were only able to build this pilot this way because we were able to cooperate with these two great companies, DWA and BR Controls. And I would like to thank them very much, and would like to thank BlockStart for making this all possible. Thank you.